waarom vloek je dan niet? Omdat dat niet één van mijn tics is. Net zoals bij veel mensen. Er is echt maar een heel klein aantal mensen met Tourette die vloeken, geloof ik. Maar iedereen denkt altijd dat dat zo de hoofdindicator is van Tourette. Maar dat is gewoon omdat de media daar altijd zo op springt. Omdat dat sensatie is. Ik vloek wel. Mijn Tourette vloekt gewoon niet. Heb je altijd dezelfde tics? Nee, sommige tics heb ik voor een paar dagen. Andere tics heb ik een paar weken. En ik heb ook al enkele tics die al enkele jaren meegaan. Dus het is heel onvoorspelbaar wanneer dat ze eigenlijk ook zullen veranderen. Mag ik lachen met je tics? Die vraag heb ik onlangs nog gekregen, omdat ik nieuwe tics heb bijgekregen die soms wel grappig kunnen zijn, namelijk mijn geluidtics. En daar kreeg ik de vraag bij, mag ik met je tics lachen? En inderdaad. Ik vind het persoonlijk niet erg als je daarmee lacht, maar je moet er ook niet in gaan overdrijven, want dan maakt het alleen maar erger. Waarom stop je er gewoon niet mee? Omdat dat niet kan, want je hebt het voor heel je leven. En je hersenen sturen dan vreemde dingen naar je lichaam en dan doe je dat gewoon en daar kan jij zelf niks aan doen. Maar je hebt nu toch geen tics? Momenteel niet. Dat klopt. Maar bij mij zijn ze ook niet altijd zichtbaar voor anderen. En vaak denken mensen dan van, allee, je hebt toch geen Tourette, ik zie geen tics. Maar mijn tics zijn meer subtieler. En ik had die ook wel meer als kind. En meer zijn het bijvoorbeeld aanraaktics of een beetje drangtics, dingen moeten aanraken tot het goed voelt eigenlijk. Tourette is toch enkel bij kinderen? Wie heeft u dat verteld? Ik heb dit statement nog nooit gehoord. Dus nee, Tourette is niet enkel bij kinderen. Maar Tourette is toch helemaal geen beperking? Toch wel. Iedereen geeft een andere betekenis aan het woord beperking. Maar ik persoonlijk kan dingen niet doen, kan dingen minder doen omwille van mijn Tourette. Dus ik zelf benoem het wel als een beperking. Hoe kun je dan stilzitten voor die piercings? Wel, bij mij is dit het geval, dat is niet bij iedereen zo. Dat ik eigenlijk stress krijg voor de piercing, ook al is dat voor niks nodig, want het doet niet zoveel pijn. En dan houdt dat eigenlijk je tics tegen door die stress. Omdat je zo gespannen bent, houd je die tics zo hard tegen. En dan lukt dat eigenlijk gewoon om een piercing te zetten. Daarna laat je wel even gaan en zo. Maar voor de piercing zelf valt dat heel goed mee. Maar dat is toch grappig en niet erg om tics te hebben. Soms is het wel eens grappig, zo'n tik, maar daar moet je ook niet mee lachen, want soms kan dat ook pijn doen of zo. En dan vindt diegene met tics dat dan ook niet zo leuk. Ben je geen slecht voorbeeld voor kinderen? Ik denk het niet. Ik werk momenteel als onthaalmoeder, dus ik ben heel veel bij kinderen. Nu is het ook wel zo dat mijn tics pas uitkomen in de avond, dus dat het eigenlijk nooit zichtbaar is. Maar ik denk zelfs mensen met heel zichtbare tics, dat het zelfs net een aanwinst is om te werken met kinderen, omdat kinderen dan ook weten van, kijk, iedereen mag zijn zoals hij is. Kun je ze niet even inhouden? Ja, dat kan wel. Of ik kan dat. Niet iedereen kan dat. Dat gaat ook niet bij elke tik. Dat is een hele lange training dat daaraan vooraf gaat. Ook vrij intensief. Om je tics te leren herkennen en ombuigen. En dat is een vrij intens en vermoeiend proces. Dus dat kan wel. Maar niet altijd. En dat is ook wel echt heel erg vermoeiend. Dus ik doe dat als ik voel dat het nodig is in de situatie. Of als ik het leuker vind. Of aangenamer vind om dat te doen in een situatie. Maar dat is echt niet zo vanzelfsprekend. Dus ja, soms kan je ze wel inhouden, maar liever niet. Mag ik lachen met je tics? Ja, absoluut. Tot op een bepaalde hoogte. Ik heb heel veel grapje tics en daar mag je absoluut mee lachen. Ik lach er zelf vaak ook mee.
omdat humor een goede manier is om ermee om te gaan. En omdat de sfeer vaak ook een beetje verlicht. Maar wanneer je merkt dat ik de hele tijd dezelfde tik heb, of een tik heb waarbij corona, tik heb waarbij ik echt last van heb, dan is het wel niet zo fijn als je blijft lachen. En ja, iedereen heeft daar andere grenzen in. Dus als je niet goed weet of je eigenlijk wel mag lachen met een bepaalde tik, vraag dat gewoon even. Doen je tics pijn? Ja, vooral mijn nektik en het slagen tegen mijn hoofd de laatste tijd doet heel veel pijn. Ook de reden waarom ik in het ziekenhuis ben beland, met een hersenschudding. Maar ik probeer ermee te leven en ik probeer het te accepteren. Heb je altijd dezelfde tics? Vanaf ik klein was heb ik al mijn oogtik, maar soms verandert er wel eens een of komt er een bij. En dus soms verandert het wel, maar er blijven ook nog sommige tics voor eeuwig altijd hetzelfde. Kun je Tourette niet gewoon stoppen als je dat echt wil? Jammer genoeg is er geen knopje om het uit te zetten. Ik heb die vraag ook al eens gehad van een leerkracht in het middelbaar. Toen ik het een redelijk lastige periode had, toen vroeg hij van, kan je dat niet gewoon stoppen als je beter je best doet? Want zij zei, ik heb een tante in een rolstoel en die kon niet meer stappen. En die heeft zo hard haar best gedaan dat ze het plots toch kon stappen, waarmee ze wou zeggen van, kijk, doe eens beter jouw best. Maar... Mag ik lachen met je tics? Ja hoor, van mij wel. Ik lach daar de helft van de tijd zelf super hard mee. Maar het hangt er een beetje vanaf welke tik het is, denk ik. Ik heb wel echt tics die echt super grappig zijn, waar ik dan zelf ook altijd mee lach, uiteraard. En dan mag je zeker mee lachen, want hoe meer zielen, hoe meer vreugd. Maar soms heb ik ook wel tics die heel pijnlijk zijn. En dan is het uiteraard niet zo grappig. En dan is het ook niet zo fijn als je ermee lacht. Maar ja, als ik ermee lach, lach alsjeblieft mee, want dat maakt het leuker voor iedereen. Tja. Waarom vloek je dat niet? Dat is een klassieker. Ik zelf behoor wel tot ongeveer 15% van de mensen met Tourette die een vloektik heeft. Coprolalie heet dat. Maar uiteindelijk kan letterlijk elke beweging die je lichaam kan maken en letterlijk elk geluid dat je stem kan produceren, kan een tik worden. Dus het maakt al bij al ook niet zo heel veel uit of dat nu een vloekwoord is of een ander woord of gewoon een of ander geluid of beweging. Het zijn allemaal gewoon mogelijke tics.